Yveske and Reisi. But we are cleaning the stalls with water. So everything is clean again. Do you want to go in your stall again, Reisi? Well, come. Ja. Super bij die mooie kleur hout. Ja. Schillen smaakt. Ja. Dat is wel resultaat. Ja. Ik heb een hele vreemde kijkersvraag. Oh? Iemand van de kijkers willen ze weten hoe het fluit. Oh? Ja, oh ja. Maar het kerst gaat er niet meer. Nee. Dat Dus, lijkt me heel ongemakkelijk. ja, ik ook nog wel zo, denk ik. Maar mijn kluitje is Ja. Maar ja. Ja. Nee, ik Hoe doe fluit dat? ik weer wel eens. Ja, net zo, wat ik ging net. Ik ging dat zo fluiten. Net zo. Hoe moet ik dat doen deze? Mijn tong, dat ik moet echt er nooit denken. Ja. Tongtje in het gehemelte. Hè? Hè? Dat moest ik nog kennen, liep het maar toch? Ja. Succes. Beetje van de eerste gevoel, dat ik een keer van. Nou, als je de moderators die filteren wat die vragen. En gewoon dan krijgen we van die gek vragen. Maar ja, op zich wel mooi. Ja. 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 Ik wil wel grappig. Ja, en dan weer wel eens vragen en dan dacht ik dan vaak even een print screen maatje pas op vraag. Ja? En die zet ik dan in een video. Ja. Dan probeer ik op die manier wat antwoord te gaan. Ja, dat is grappig. Want ja, mijn Engels is niet echt perfect. En ik praat ook net zo heel snel. Dus dan denk ik, ja, wat een boring antwoord. Ja. Zie je?
Maatje. Nou, de rest. Maar ja, ik wil net editen. Dat is het allermeeste wel. Editen. Maar dan even in plaats van een video dan live mee bedoel. Ja. Ja. Nog net? Ja. Het is gewoon net mijn hobby, skimmaatje. Sommigen doen dat als werk. Ja. Maar ja, die met er ik wezen. Ja, klopt.
Bedankt. Helemaal geen. Goed keurt, Yveske? En Reisi. En Tajarijn. Hey, Reisi. Hallo. Zo, jongen. Goed zo. Yeah, he had to stand because I go to feed the horses some pellets. So later you can sleep again. Hey Yveske. No. Reisi.